Zwemliefhebbers de dupe van stijgende gasprijzen. Wanneer we meer kosten hebben en als dat nou door energie komt of door een andere situatie, dan zal het altijd natuurlijk doorberekening in de prijzen plaats laten vinden. En verder in deze Zeeland nu. Zeeland wil bouw in Antwerpen tegenhouden. En gewoon open in coronatijden. Goedenavond. De hoge energieprijzen zorgen voor extra kosten bij zwembaden. Exploitanten met aflopende contracten kijken met een schuin oog naar de overheid. Maar als die geen compensatie biedt, dan zijn ze wellicht toch genoodzaakt om de entreekaartjes te verhogen. Het Omnium in Goes probeert dat te voorkomen door zelf energie op te gaan wekken. Nou ja, dit is dus een van die daken waar gewoon zo'n 150 panelen liggen om onze energie op te gaan wekken. In totaal komen er 1300 panelen te liggen voor 20 warmtepompen. In samenwerking met de gemeente heeft het zwembad de installatie kunnen realiseren. Volgens Van den Heuvel is het een uniek concept voor zwembaden. Het is een heel specifiek type warmtepompen die met CO2 werken. Dat zie je eigenlijk nog niet heel erg veel. In de industrie wordt het wel meer gebruikt. Maar in de recreatie, dus zoals in zwembaden, is het eigenlijk nog niet heel gebruikelijk. Een investering van ruim 1,5 miljoen euro die in zo'n 5 jaar tijd wordt terugverdiend. Het is alleen geen optie voor alle zwembaden. De kosten gaan vooralsnog voor de baten uit. Het is een enorme investering voor een bad als Vlissingen om met warmtepompen te gaan werken. Het energiecontract van het Vrijburgbad wordt jaarlijks afgesloten. Toen ze in januari de prijsstijging zagen, was dat behoorlijk schrikken. De nood is dusdanig hoog dat wij geconfronteerd worden met heel veel extra kosten. Die we eigenlijk als een zwembad ook niet zomaar kunnen dragen. De maandelijkse kosten voor het energieverbruik zijn met zo'n 12.000 euro gestegen. Dat bedrag moet ergens vandaan worden gehaald. Het zwembad ziet geen andere mogelijkheid dan het verhogen van de tarieven. De normale inflatie is over het algemeen de laatste jaren rondom de 2 tot 3%. En nu gaan we daar een bijna verdubbeling van maken. Ja. De aanvraag om de prijzen met meer dan 5% te laten stijgen ligt momenteel bij de gemeente. Want die moet nog goedkeuring geven. Bezoekers van het zwembad in sportcomplex Laco in Zierikzee hebben momenteel meer geluk. De eigenaar heeft nog een vast gascontract, waardoor de entreekaartjes niet duurder hoeven te worden. Al zegt dat niets over de toekomst. Wanneer we meer kosten hebben en als dat nou door energie komt of door een andere situatie, dan zal het altijd natuurlijk doorberekening in de prijzen plaats laten vinden. Dat kan bijna niet anders. Daarom richt Lavrijzen zich de komende tijd, net als in Goes, op het verduurzamen van de zwembaden. We investeren in isolatie, ledverlichting, daar waar het kan in zonnepanelen. Dus al die maatregelen die zullen in de toekomst zeker ook bij ons aan de orde zijn. En in Vlissingen en Middelburg hopen ze intussen op een snel akkoord van de gemeente. Want anders... Dan gaan wij een heel zwaar jaar tegemoet natuurlijk. Want nogmaals, de 10.000, 12.000 per maand moeten we wel terugverdienen ergens. En, dat gaat niet met een leeg zwembad. Zeeland gaat in beroep tegen de bouw van een grote zogenoemde ethaankraker in de haven van Antwerpen. De provincie Antwerpen zou de vergunning dan moeten intrekken voor het chemische bedrijf Ineos, die de kraker wil bouwen. Zeeland is bang dat door de kraker er juist te veel stikstof vrijkomt voor Zeeuwse Natura 2000 gebieden in de buurt. Tegen een 29-jarige man is in hoger beroep 5 jaar cel en 5 jaar rijontzegging geëist voor het doodrijden van Inge Kaljouw 3 jaar geleden in Vlissingen. Inge Kaljouw stak in haar rolstoel de weg over toen ze werd geschept door de man. Omdat er sprake zou zijn geweest van een wegrace, werd de man eerder door de rechtbank in Middelburg veroordeeld tot 4 jaar cel en een rijontzegging van 5 jaar. Hij ging daarna zelf tegen de straf in hoger beroep bij het gerechtshof in Den Bosch, maar krijgt dus nu een hogere eis. Dit café-restaurant in Vlissingen-Oost is gewoon open. En ja, dat is toegestaan. Wegrestaurants en truckerscafés mogen namelijk hun deuren openen voor beroepschauffeurs. Een chauffeur kan je niet verplichten om 24 uur in de cabine te leven. Ja, daar slapen ze, daar werken ze, daar eten ze, daar koken ze. Ja, dat is geen doen. Dat is echt geen doen.
Wie denkt nu toch eens echt uit eten te kunnen gaan in Zeeland? Helaas. Hans Buesink heeft een heel streng deurbeleid, waardoor echt alleen de chauffeurs naar binnen mogen. Controleer even bij de deur op een chauffeurspas, op een kenteken, op een groot rijbewijs. Je filtert ze er wel uit. En helaas voor hun is het alleen meenemen. Het is trouwens voor Hans zeker geen vetpot, want inkomsten van vertegenwoordigers en zakenlui loopt hij al maanden mis. De eigenaar van de truckstop hoopt dan ook dat coronaregels snel versoepelen. In een historisch slecht bioscoopjaar vanwege coronamaatregelen is de film Slag om de Schelde de best bezochte Nederlandse film van 2021. Voor die film werden ruim 500.000 kaartjes verkocht, blijkt uit cijfers van de bioscoopsector. Met een menselijk lint langs het kanaal in Vlissingen vroegen leden van deze sportschool vanmiddag aandacht voor de heropening van de sportscholen. De actie was op touw gezet vanuit een landelijk initiatief. In naam van Oranje, doe open die sportscholen. En ja, zoals dit, als je ziet dat het Erasmus, de fitnessruimte voor het personeel ook open is, zie ik niet in waarom dit dicht zou moeten. En dat gaat voor andere sportscholen uiteraard ook. Ik ben hier om de sportschool te steunen en om ons zelf allemaal te steunen. We willen heel graag weer sporten, we willen gezond blijven. Wat wilt u hiermee bereiken? Dat ze in Den Haag eens eventjes goed nadenken waar ze mee bezig zijn. En hoe lang ze deze maatregelen denken vol te gaan houden. Zierikzeese winkeliers stuurden ons deze foto's van hun actie vanochtend tegen de winkelsluitingen door de coronamaatregelen. Ze lieten zich in hun hemd fotograferen, want dat is toch wel de staat waarin ze zich financieel en misschien ook wel emotioneel bevinden. En de foto's zijn in zwart-wit omdat de ondernemers door de maatregelen in de rouw zijn, zeggen ze. Ezra Veldman uit Middelburg is pas 21, maar reist al heel Europa door als Diabolo-artiest. Hij wil optreden bij het Cirque du Soleil of zelfs een eigen show in Las Vegas. Ezra begon al op jonge leeftijd. Die passie voor Diabolo is ontstaan op het schoolplein vroeger. Ik denk dat ik in een jaartje of groep 3 begon de Diabolo-hype op school. Toen startte ik ook met deze Diabolo exact. Ik vond het eigenlijk meteen superleuk, net zoals heel de school waar ik toen op zat. En uiteindelijk ben ik gewoon verder gegaan toen iedereen al gestopt was. Nou, hier was ik al bezig met Diabolo in de woonkamer. En toen was ik ook al met 3 Diabolo's aan het oefenen, maar dat lukte nog niet echt. Nu, 15 jaar later, heeft hij de 3 Diabolo's volledig onder controle. Sinds een jaar is hij professioneel Diabolo-artiest, maar door corona moest hij zijn eerste grote opdrachten verplaatsen. Aan het begin van de coronaperiode heb ik eigenlijk alle dingen die ik had staan een jaar vooruit moeten schuiven. Dus dat was echt balen. In de tussentijd, in de coronatijd, heb ik nog voor de supermarkt gewerkt. Toch om een beetje inkomsten te krijgen. Want op een gegeven moment had ik zo lang eigenlijk niks te doen. En dat ik dacht van, ik moet echt wat gaan doen. Dus ik heb het geprobeerd zo goed mogelijk op te pakken. En blijven trainen in de tussentijd om weer goed van start te gaan. En die goede start kwam er, want de jonge artiest heeft een drukke periode in het vooruitzicht met vooral veel opdrachten in het buitenland. Ik reis veel, ik heb een eigen caravan. Dus voor korte periodes ga ik vaak naar Frankrijk of Duitsland. En ik heb ook een jaarcontract in België, dus ik ben veel van huis. Hoe geweldig dat ook klinkt, toch gaat het leven van Ezra niet altijd over rozen. Het is in feite wel een harde wereld, want op het moment dat mensen eigenlijk jou niet goed genoeg vinden voor een show, dan gaan ze je ook niet accepteren. Dus, maar goed, ik streef ernaar en ik geloof erin dat ik wel echt een van de beste kan worden. Dus daar blijf ik elke dag hard voor trainen. Zijn ambitie is om uiteindelijk een Europa-tour te doen of onderdeel uit te maken van Cirque du Soleil. Maar voorlopig blijft hij nog even in Zeeland. Ik vind het ook gewoon nog superleuk om in de buurt gewoon mijn optredens te doen en mensen te kunnen blij maken. Ja, zeker. Het was vandaag weer een gure dag met temperaturen tussen de 4 en de 6 graden. Maar het zonnetje maakte veel goed, zoals hier in Spui. En het kan zijn dat er vannacht wat regen valt, maar de komende dagen blijft het over het algemeen droog. En op onze website leest u over Groningse taalwetenschappers die op zoek zijn naar Zeeuwse uitspraken om te gebruiken in een bordspel. De wetenschappers ontwikkelen een bordspel waarbij dialecten centraal staan, waaronder het Zeeuws.
Makers willen met het spel zorgen dat je meer te weten komt over je eigen dialect, maar ook over andere dialecten. Voor de zomer moet het bordspel in de winkels liggen. En via het mailadres dat in het artikel op onze website staat, kunt u zelf Zeeuwse uitspraken insturen. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne dinsdagavond.